Hartstikke leuk door Jos naar de Frieske vlogger. En ik wil je hem als eerste hartstikke bedanken voor het zien naar mijn vlogkanaal. Want ja, dankzij hem komt Omrin blijkbaar op het idee om mij te vragen om een filmpje te maken voor een nieuwe afval-app. Dus daar ben ik hem hartstikke dankbaar voor. Dus ik zou zeggen, ja, bedankt. Let even een reactie achter in de comments om je even weer te laten wat er van vindt. Want daar ben ik wel heel benieuwd naar. Geweldig. Er is ergens goed voor. De stappen nou, die dogen net. Die dogen net. Geweldig. Ja, dit is een secret. Even een stukje weer waarom. Oh ja. Tekst net? Ja, ik ben net. Misschien wel. Ja. Ja. Frieske vlogger, maar Eduard. Hoi, dit is mijn Pieter van Omrin, afvaladviseur. Stoestel van uw nieuwe afval-app een videomaatje voor. Film opnemen? Ja. Ik heb een film opnemen of nee? Tuurlijk man. Goed, hey. Hoppakee. Nou, kom op. Geweldig. Welkom bij de Omrin Afval app. Volg je de instructies op het scherm. Door de oefeningen met de container staat ze op het scherm verschenen. Dit biedt de laatste oefening. Jo had de Omrin Afval app uitspelen van het lokmeeschap. Hartstikke wat nieuwe opdrachten voor u. Nee, met deze app kun je toch zien wanneer de container aan dik zetten moest. Weer heel de hele afval, onthudder en oefeningen ontwaan. Je krijgt een reminder krijg ervan, dan weet je precies wanneer de container aan het dik moet.